Door de geschiedenis te kennen, weet je elkaar te waarderen. Want if je een sabbe geschiedenis, dat ik kon door in Sranang. Dat je een sabtak de kanaal die ik kom met in Sranang. De waterwegen, sang, no bij de natuurlijke waterwegen, maar na libisma anumeki. Dat je een sabtak na desma, die besrafu in a kondreja, ingi, na een Afrikaan. Dat na den diki ding. Want in een sabbe geschiedenis. En in een sabbe geschiedenis dat hij, dat je kon potwan fesi, lek na Yunas Ranang. Tide. I vergiet tak den bede. I vergiet tak I kom met den ja. If in een sabbe geschiedenis, dat in een man assimileer. In een man integreer. In die Asrana society. Fu sabi tak yere no bra, na jawe libi. Unap chimfa doti disi. Mananga pame kontrowe ja, pot ja. Ko ontwikkel ja. Ko mek ja tot wan libisani. Wan libi makandra. Ko mek ja tot wan paradijs. Omdat de ingrediënten die aanwezig voor het wan paradijs. Maar hoe gaan we ermee om? Omdat we nou juist te bewust zijn. Omdat we nou komen te eten uit een mentale slavernij in Saoedi. Omdat we een sabu geschiedenis, we een sabu schrijven, we een sabu sumana, we een sabu folkmotto. We zingen wel hoe we hier tezamen kwamen. Maar we een sabu schrijven hoe we tezamen kwamen. We een sabu samsa na traseep grond tapu. We een sabu mag je een voorbeeld? Ik wil illustreren een voorbeeld daar, bra. Ik pot een tekst op Facebook. Eigenlijk met delen en asma. Omdat ik schenk, want er is maar poten. En ik ben lopen hoe reed, want hij takang aan me. Maar tekst dat taki. De man die schrafu komt uit Afrika. De man die libisma komt uit Afrika. En de man die libisma, sabe de ingenieur, sabe de datra, sabe de ma, sabe de pa, sabe de omu, sabe de grandpa, noem maar op. Sabe abi een maatschappelijke functie. De man puru in een maatschappij, chargo in een systeem. En mek den tot slaaf. En behandel den like den anolibisme. Dat na geschiedenis. Maar mina leer dat nam skoro. Mi pana leer dat tap skoro. Mi papa leer dat tap skoro. Mi mano leer dat tap skoro. Mi mama leer dat tap skoro. De chief mina leer dat tap skoro. En if u gozo doro, de grand chief misref no leer dat tap skoro. En daarom met aki, ko wiki ko opo ai. Ko mek dem chief no leer a werkelijke geschiedenis. Pusrana. Mek de leer inderdaad peu kumoto. Mek de leri onder een soort omstandigheid ondoro nasrana. Mek de leri sana de posities, sana de voorouders van kisi insrana. Mek de leri sana privileges nanga sana not have. Mek de leri fawaka mek sma be abi voet trekken weg go naar achterland. Vanaf Ingi, Teleki, Afrikaan trekken weg go naar achterland. Mek dem chinfunu kan leren zijde. En omdat de bevinden zo leuk. Omdat alibi doing ding go in dati. Peden go dape abaka den sula. Na fusmane be man vinden. Fusmane be man bereik den. Fu katibo den. Fu wip den. Fu kier den. Want dan gemak. De bekirisma in a geschiedenis funu. Amawani puru ontwricht. Je gezin na alle soort moeite. Je hoort gezin dat bij elkaar. En maar een onterechte gezin. En je verzet je lekker pa. Want dat is je natuurlijke plicht. En als verzet zij je verzet je. Dat de maar een poerjoepje. Serie je een trameester. Pot wan bromarkin en baka. Dat de eigendom voor een trameester. Dat hij verzet je tegen dat hij. Dan na pans boko. Na een lange wipi. En if je een loopboon schrijf. Je vindt niet schrijf aan een thee. Iveri nangawa aka ini seibere. Lek va kometi e anga ini den slagerij. Dat na sami e bedoel.
Dat ons leer dem chinfuno. Dat na un geschiedenis. Dat pe un kumoto. Dat un mek mee. Dat even ons maar tegen you. Dat je no. Maar. Meer o man takido. If you no mek slavernij mee. Van slavernij kan de wan trauma geven. Met dat if a man hanteer een Nederlandse opvatting. Dan ama apleti. Maar met een man arkimi. Ik go in een winkri. Dan fos you trasma go in een winkri. Dat je moet lukken voor de sma in een winkri en behandel you. En voor de behandel den trasma. De mij sorry tapu internet bepaalde clip. De mij doe bepaalde onderzoeken. De mij pot wan bicycle na wan paal. Na wan keti. Dan wan wetma e go fu teka bicycle. Maar zogenaamd na een bicycle maar na basroto fa keti. Dan mij forceer fu broka keti. Dan wan skote stop da skote tak fa waka. Probleem. Dan man da yami wan gwanga mi bicycle. Maar mi las mi keti roto. Dat skote tak wakti dan man go in a auto. Dan man tek wan sei. Wan beton schaar. Dan mij kota keti. Dan man tak een prettige dag hoor. Mek na blaga man doen. Dat is koutu ne accent revi tak san probleem. Wan voorbij kan er wan e bel skoutu tak wan blaga man voor wan bij zich rija wan trauma jaren. Dat na stigma. En a stigma dat die ontstaat door a slavernij. Je verstaat ze met aki? En dat liep trauma abaka. En daarom mi vind dat hij sabi a historie. Sabi a geschiedenis. To sabi a geschiedenis. To sabi van de man libi na den voorouders vono. Van de man behandel den voorouders vono. Van de man doe na den voorouders vono. En dan dat hij ook toe sabi soort leti u abi. En dan dat mogi wantra voorbeeld baka over leti. Minetek na wan srana man kwalijk. Die gwa Nederland. Fugo profiteer voor a welvaart. Omdat a welvaart in Nederland aan een awet man abeng. Na broedu sweti na Libi voor onegi voorouders. De srana man die de in Nederland. Voorouders zijn man gebruikelijk strafu. Na de voorouders die de gebruikelijk contractarbeiders. Na abun dat we ja in Nederland. Mag nyame. We hebben de recht op. En als je mij vraagt, serana man moet zorgen kies moro positie in het bestuur voor een kondredape. In de Camera, Sawekari, volksvertegenwoordiging, Tweede Kamer en zo. In de raden voor de gemeentes, serana man moet kies moro voet aan de grond. Want dat ding voorouders tjara welvaart. If you no sabi geschiedenis, brada Jeffrey, no sab schreef dat u beetje maandag zendt. Ja. Was koro. Dat niet zo weten. Actie om ching. No de. Het water komt. In Sranang. Sana maandag zendt. Ano man tegi. Actie om geschiedenis lerares of leraar. Nas koro. Sana maandag zendt. De luke fasabi. En if asabi de actie zeide meki en hij verteer over maandag zendt tijdens een les. Maar hij verteert over Abraham Grijnsen. En hij verteert asanif over Abraham Grijnsen. Sa Abraham Grijnsen wani en verteert. Samek ane verteert asanif Abraham Grijnsen. Sa Abraham Grijnsen doe na een bigisma. Dat mijn actie. Alladens maar zij verzorgt geschiedenis. Einsrana. Omdat ook to ding moest veranderen. A les. De moest veranderen aan inhoud. Voor ze de gidep ching. Want ding en mek ding schuldig zonder voor de stad erbij stil. Aan misleiding voor a people. Kenneth, interessant. En ik zie dat je helemaal erin bent. Je zou door willen gaan. Natuurlijk. Maar if you look at Juru aan jouw beste bondgenoot. En ik ben er zeker van dat de luisteraars nu gekluisterd zitten gewoon aan de. Laat hij doorpraten.
Maar ja, we zijn ook aan tijd geworden. Ik ken het interessant, man. Het is interessant. En dan gaan ze bellen, want toen tijd dat ik dan bel, toch? Maar nu zijn we over tijd. Kon ik tenminste wat. Ken het idee? Hi, Chago. Goedemiddag. Goedemiddag. Na Fidel. Wie had die Fidel? Kenneth Sloten. Ja, met big up amang. Nasa amai doe. Ik kan maar op deze nama ai. Hij had het net erover. Dat zijn nama moest zoeken positie in de camera, ja. Na tweede camera naar de man dat hij is habito. Maar zijn nama nek sta kans. De weet man nek gewoon nu. De nek gewoon nu even lukken alle den zijn nama. De meeste deze aan probering. Snel de mijn nak de man puru. Is habito. Ja, maar no de opportunity diges rana man baka. Omdat denk, a partij sa de mij kan denk. Want if je troon lid voor VVD, dan had een soort witman partij dat hij in offena kans, de monarchie puro. Maar sluit hij aan naar een partijlijk denk. De shit ook wel je vindt een gelegenheid voor kon in de raden, voor de gemeentes, in die Tweede Kamer. En dat je ook kan doen Aroko. Dat je ook kan voorkomen dat wetten en mekkie, maar maar sluit u uit. Insani. Je moet erbij zijn. En met tegen in een briefje in je tegenstander, brada. If je denkt dat je VVD naar een partij van de arbeid, naar een natuurlijke bondgenoot in Lee. Het zijn geen natuurlijke bondgenoten. Ze laten je toe om zogenaamd dat ding te kleuren. Lek van VHP doe je zo, en poti zogenaamd open doro getrouwen. Dat is nep. Oké, thank you. Ja, maar ik ben het volkomen eens met je Sloten dat die hele welvaart hier in Nederland, ja, dat komt door onze mensen. Dat komt door onze mensen, door wat ze allemaal hebben uitgespookt in Suriname. Ja. Ik ben het volkomen met je eens. Ja, en jullie mogen ervan genieten. Ik benij jullie niet. Ik ga niet komen. Omdat ik anders ben ingericht. Maar dat heeft duidelijk met mij te maken. Maar ik benij jullie niet dat jullie ervan profiteren. Het komt je toe, is je recht. Nou, we moeten keihard werken hoor. Nee, mina Trobi. Jullie moeten keihard werken, maar jullie werken in die welvaart. Ja. En laat me zeggen wat ik bedoel. Ja. Als je kijkt naar Suriname, daar hebben we niet eens iets dat je fatsoenlijk een weg kan noemen. In Nederland worden er elke dag wegen hersteld, gemaakt, vernieuwd. Dat is welvaart. En dat kan niet in Suriname, want we hebben dat geld niet. Maar die rijkdom waarmee ze het doen in Nederland, komt niet uit Nederland zelf. Echt niet. Ze hebben het gestolen. Ja. Die hele gouden koets waar ze mee demonstreren is gestolen goud. Is roof. Dus ik zeg, je hebt er recht op. Geniet ervan. Ja. Oké. Abong, is het Sloten big up, hè? Yes, thank you. Abong, oké. Ja.